Hallo, ik ben Monique van der Werf. Ik zit in het bestuur van de Vereniging Recreatieruiters. Dit is mijn paard Guilou. Het is een quarterhorse van 14 jaar en ik rijd haar samen met mijn dochter Danique. Wij zijn nu op de manege Hippodor, daar staat zij al een paar jaar. Want dat is vlak bij de zee en de duinen. En dat is natuurlijk een heerlijk gebied. En we kunnen altijd binnen ook rijden, want we hebben 2 bakken. Nee, dat mag niet. We hebben de vereniging 3 jaar geleden opgericht, omdat we vonden dat de recreatieruiters zich verenigen moesten. En we hebben nu inmiddels 52 leden en dat is wel ontzettend leuk. Verder proberen wij iedere maand een leuk evenement te doen. Dat kan zijn een workshop of een buitenrit of een training of een clinic. En zo proberen we iedere maand iets leuks te doen voor onze leden. Verder proberen we ons in te zetten voor het ruiterpadenprobleem, want zo kan je het wel een beetje noemen. Wij hebben in Zeeuws-Vlaanderen geen ruiterpad. Een heel klein ruiterpad van, laat zeggen, 1,5 kilometer in de Zwarte Polder en dat is het. Dus wij kunnen nergens veilig met onze paarden de weg op. En dat is voor een recreatieve ruiter echt wel een probleem. Want kijk, ik heb hier nog een binnenbak en een stuk veilig grasveld. Maar de meesten hebben niks. Die moeten zo vanaf het weiland de weg op. En ja, dan heb je 80 kilometer wegen, 60 kilometer wegen. Daar kunnen wij eigenlijk niet veilig overheen met al dat landbouwverkeer. Dus dan verplaatsen we ons naar de fietspaden en daar mogen we eigenlijk niet op. En dan krijgen we ruzie met de wielrenners voornamelijk. Het is ook gewoon te druk. Oké, we zijn vertrokken bij de manege. En hier komen we bij de eerste kruising. Ja, een onoverzichtelijke situatie. Er komen hier 3 wegen bij elkaar. Er komen hier allemaal toeristen vanaf de parking. Er komen hier fietspaden bijeen. Nou, alles tegelijk. Straks komen ook nog de caravans en de campers ertussen. Ja, ik vind het eigenlijk niet kunnen. Er staat nergens een bord van kijk uit. 2 keer per dag komen hier groepen mensen die naar het strand gaan. Ik vind echt dat hier wat aan gedaan moet worden. Ja, nou, we kunnen natuurlijk naar het strand, maar daar mogen we in de zomer terecht, vind ik ook niet naartoe. Want dan zijn de strandgasten er. We mogen voor 10 uur en na 6 uur erop. Dat is ook prima, maar er is verder geen alternatief. En wij kunnen niet op die 60 kilometer weg. Dus nou hebben we gelukkig voor elkaar gekregen dat we een klein ruiterpad hier hebben gekregen. Na heel veel wikken en wegen. Nee, dat gaan we niet doen. Dus daar zijn we nu heel druk mee bezig. Maar het balletje wordt een beetje heen en weer gegooid wie het gaat bekostigen. En ik vind gewoon dat net zoals fietsers, ruiters ook een eigen pad moeten hebben. Waarom geen ruiterpadnetwerk, net als het fietsroutenetwerk. Vooral in een toeristisch gebied. Ja. Wij nemen eigenlijk gewoon genoegen met een berm. Dus we hoeven ook niet helemaal een pad. We zouden genoegen nemen met gewoon een berm, maar wel ook met de aanduiding ruiterpad. Zodat we daar ook mogen. Want we worden nu eigenlijk overal weggestuurd. We worden omvergereden. Ik heb meerdere voorbeelden van bijna ongelukken, ook van onze leden. En dat is gewoon heel onprettig. En waarom niet in Zeeuws-Vlaanderen als het in de rest van Nederland wel is? Kom maar. Zijn er wel eens ernstige ongelukken gebeurd? Ja, dat was een van de redenen dat ik de vereniging, dat was voor mij de druppel.
Er was een meisje uit de buurt met haar paard onderweg. En die is omvergereden door een groep wielrenners. En ze hebben haar gewoon laten liggen. En dat was voor mij eigenlijk wel het punt dat ik zei, nou, we gaan ons verenigen. En zodat we ook aantoonbaar in een groep zijn. En dan, dan misschien worden we dan serieus genomen. Ja. Maar de evenementen organiseren is natuurlijk ook een heel leuk, belangrijk gedeelte van de vereniging. En nu zie je alleen fietsers, maar normaal zijn hier ook golfkarretjes, scooters, de elektrische fietsen tegenwoordig. Ja. Dat maakt het ontzettend druk. En mijn paard is heel braaf, die is eraan gewend. Maar ik vind ook niet dat wij hier tussen moeten lopen. Ik vind het niet netjes tegenover al de mensen die hier komen naar de schone stranden. Dat wij, dus zoals dit voorbeeld, dat zou eigenlijk door heel Zeeuws-Vlaanderen moeten. Ja. Dus het ruiterpad wat hier naast het fietspad ligt, dat zou je overal moeten hebben. Ja, prima. Ja, zo hoort het, net als in de rest van Nederland. Hallo, ik ben Lauren Kaspaar. Ik ben 14 jaar en ik rij al 7 jaar paard. Ja, je bent nu je paard aan het verzorgen. Ja. Wat vind jij van de ruiterpaarden hier in de gemeente Sluis? Ik vind het een heel goed idee dat er ruiterpaarden zijn, maar ik denk dat er wat meer ruiterpaarden mogen. Wat zijn de problemen? Volgens mij is het heel veel met de veiligheid. Dat als het heel druk is buiten, dat het wel lastig is om met paarden veilig naar buiten te kunnen gaan. Ja. En heb je zelf al gevaarlijke situaties meegemaakt? Ja, dat is wel een paar keer gebeurd toen het heel druk was. En toen werd mijn pony er ook wel een beetje bang voor. En dan kom je wel in gevaarlijke situaties, soms. Ja, verder zijn we actief op Facebook. We hebben 3 hele leuke sites die heel druk bezet worden. Echt met honderden bezoekers. En dat is gewoon onze Facebook-site van de vereniging, de recreatieruiters. Maar ook de ontmoetingsplaats waar iedereen van alles op kan zetten, te koop kan aanbieden. En hoe kunnen we die pagina vinden? Op Facebook, ontmoetingsplaats Recreatieruiters Zeeuws-Vlaanderen. Oh ja.